Dinsdag werden de eerste schapen van Pilke de Schaapsdrift gevaccineerd tegen blauwtong. Samen met dierenarts Judith van Andel en de herder Tinneke Kams de ooien, rammen en lammetjes in. Ben je blij met de vaccinatie? Ik was in het begin heel huiverig. Zo van ja, weet je, voor hetzelfde geld worden ze er hartstikke ziek van. En we hebben natuurlijk allemaal corona-periode meegemaakt. En ook daar was de een of de ander huiverig. We hebben ook allemaal gezien hoe ziek de dieren ervan kunnen worden. Dus aan de ene kant zeg ik van ja, het is heel belangrijk om ze te vaccineren. Aan de andere kant denk ik van ja, vaccineer onze kudde maar 3 weken nadat de eerste gedaan zijn. Maar over 3 weken worden ze ook allemaal geschoren. Dus dan zijn ze zeker voor de knutten natuurlijk één groot priklijf. Dus ja, ik heb er dan toch voor gekozen om maar zo snel mogelijk te vaccineren en het gehad te hebben. Waarom is dit belangrijk? Nou ja, het virus op zich, ze worden er hartstikke ziek van. En je kunt eigenlijk alleen maar toekijken en het zoveel mogelijk verzachten. Dat is niet wat we willen gaan doen. We willen het eigenlijk voorkomen. En daarmee gaan we dus vandaag vaccineren en proberen te voorkomen. Wat is blauwtong precies? Blauwtong is een virus. Ze kunnen het niet van elkaar krijgen, maar ze krijgen het van knutten. Knutten zijn een heel klein mugje wat je eigenlijk met het bloot oog amper kunt zien ten opzichte van een echte mug. Ze worden gestoken, die knutten die zijn besmet met het blauwtongvirus en de schapen worden daar zo ziek van. Ze krijgen, wat de naam al zegt, vaak blauwe tongen, blauwe mond van. Maar het gaat allemaal inwendige bloedingen, ontstekingen. Het lichaam gaat van binnen, wordt gewoon helemaal kapot gemaakt. Dus hun organen gaan dysfunctioneren, waardoor ze dus gewoon doodgaan. Jullie zijn een van de eerste die gevaccineerd worden. Hoe lang bestaat deze vaccinatie al? Ze hebben echt wel een jaar aan dit vaccin gewerkt. Het is hard werken geweest om het juiste vaccin. Het is gisteren voor de eerste keer uitgeleverd bij dierenartspraktijken. Dus we zijn de eerste en we gaan het zien hoe ze erop reageren.